Goedemorgen, dames en heren. Bijzonder welkom in deze schitterende entourage van het WTC. Wij gaan ons opmaken voor een typisch stuk Nederlandse sport, de tuigpaardensport. De Sport Horses to Fly competitie, ooit in het leven geroepen vanuit de commissie die tevens ook de dressuur en de men-competitie organiseert. Gelukkig zijn wij in de omstandigheid dat we als tuigpaardliefhebbers intussen ook deel uitmaken van deze competitie. En we hebben een drietal wedstrijden al achter de rug. We zijn begonnen met de eerste wedstrijd bij deze indoorcompetitie tijdens het examen van de aspirant dekhengsten in Exlo. We hebben op 30 december een editie gehad bij stoeterij Bommelstein in Haskerhorne. En op 2 januari hebben wij onze kunsten vertoond, zou je kunnen zeggen, tijdens het zeer druk bezochte indoor Zuidbroek. En vanavond en vanmiddag maken we hier in Leeuwarden ons op voor de afsluitende reeks. In dit geval een 4-tal rubrieken. Anders gezegd, de finale competitie 2018-2019, die is aanstaande. We beginnen zo dadelijk met de Young Riders, waarbij een 4-tal finalisten zo dadelijk de piste zullen gaan betreden. En we hopen natuurlijk op een fraaie strijd met veel talent ook, zeker waar het de paarden betreft. En natuurlijk niet in de laatste plaats om ook die jonge mensen in de leeftijd tussen 16 en 26 jaar, waarvoor deze competitie destijds ooit is in het leven geroepen, om op die manier ook de doorstroming te bevorderen richting de nationale concours epiek evenementen. Waarvan wij in Nederland op tal van plaatsen door het hele land in de zomerse kalender van de Hippische Sportbond ontzettend kunnen genieten. De jury stel ik aan u voor, die bestaat vandaag uit de voorzitter Heike van der Meulen en hij wordt geassisteerd door een oude bekende, een man die jarenlang ook deel uitmaakte van het team wat de Friese Hengsten in Ermelo destijds onder zijn hoede had, onder leiding van Tinus Ruiterkamp, Johan Hamminga, een man die zijn sporen in de paardensport op breed terrein heeft verdiend. En naast hem ziet u staan heer Gerard van Vermunt, die ook betrokken is bij het Fries Paardenstamboek bij de ABFP-testen in Barga. Als jurylid veelvuldig actief in die rol. En dan hebben we in deze rubriek ook een speciale stijlprijs voor de Young Riders. En die jury die wordt gevormd door de dames Esther Reen, tevens jurylid bij het KFPS en daarnaast ook nog hartstochtelijk liefhebber van onze tuigpaardensport. En naast haar ziet u staan Laura Boelens, ook gecertificeerd jurylid bij het KFPS. Dat heb ik onze ringmeester nog even aan u voor te stellen, de heer Harm van der Meulen, die hier tropenuren maakt in deze dagen hier in het WTC. Hij is hier ook de man die de gang van zaken in de piste bepaalt. En daar komen de eerste combinatie binnen met 148 aan de wagen. Mag ik u voorstellen aan het zwarte paard Siert P.J. Stamt af van de hengst Dries 421. Hij is van de combinatie het zwarte paard in Hemrik en Diepinga en Van der Ark in Oudwoude. En hij wordt voorgesteld door de dame die op dit moment ook nog aan de leiding gaat in de competitie, Berber van der Veer. Met nummer 6 aan de wagen, Jetske van Diphoren stamt af van de hengst Norbert. In eigendom bij en gereden door Maaike de Jong uit Oosterwolde, tevens secretaresse van de vereniging Het Friese Tuigpaard. Met 304 aan de wagen, een man die ook overuren maakt in deze dagen. Gisteravond kon hij hem bewonderen in de Frisian Proms. En hier zit hij weer achter zijn Jilkjen van de Wijthoeve. Een jongen Tjalke 397. Eigenaar-rijder Jelle van der Weijden uit Kerkwerd. En last but not least, ze zat zo net nog op het paard. Ze is even
van kostuum gewisseld. U herkent haar natuurlijk, Nadia den Hollander. Zij rijdt voor stal Okkema in Witmarsen en zij presenteert in deze finale de Maurits 437 zoon Geert van de Noesterhoeven. Ondertussen is de juryvoorzitter, de heer Heike van der Meulen, die in dit geval in deze rubriek de rol van arbiter vervult, bezig om de paarden te controleren of ze wel correct zijn aangespannen, of er geen sprake is van ongeoorloofde hulpmiddelen. En tevens zijn de dames Boelens en Reen al begonnen om ook de combinaties te bewonderen. En zij nemen dat oordeel zeker ook mee straks bij het bepalen van de uitslag voor wat betreft de stijlprijs. Horses to Fly, de hoofdsponsor van deze indoor KFPS-competitie, zijn we natuurlijk buitengewoon erkentelijk. En daarnaast ook nog de twee subsponsoren, zou ik willen zeggen. Stoeterij Bommelstein in Haskerhorne en de Nieuwe Heuvel, u natuurlijk allemaal wel bekend in Lunteren, dat internationaal vermaarde hengstenstation van de familie Volmer. We gaan eens kijken of deze tuigpaarden ook voor u een fantastische show willen geven. En u mag ze gerust aanmoedigen. Kijk eens even naar die heerlijke bewegingen van die Friese tuigpaarden. En hoe meer lawaai u maakt, hoe beter op ze gaan lopen. Dan hebben ze nu 2 ronden op de rechterhand gereden en gaan ze op aanwijzing van onze ringmeester Harm van der Meulen van hand veranderen. En kan de jury de paarden ook op de andere hand bewonderen. Altijd weer bijzonder om dat optreden van die jonge, talentvolle deelnemers aan deze Young Riders rubriek in het kader van de Horses to Fly Indoor competitie 2018-2019. En we gaan eens kijken of de jury al een voorlopige selectie heeft gemaakt. Paarden met veel beweging, mooi in het front ook. Kijk eens wat een kwaliteit in de baan, dames en heren. Een spannende strijd. En uw hulp kan de jury best wel eens beïnvloeden, dames en heren. Dus ik zou zeggen, grijp uw kans. Opstellen maar, 148. Dan 6, dan 304 en tenslotte 94. Goed, dames en heren, de uitslag, en dat is op zich aan de ene kant niet verrassend, denk ik, en waarom die uitslag op deze wijze tot stand is gekomen en ook definitief is, dat hoort u van Johan Hamminga. Goedemorgen, dames en heren. 4 hele sterk bewegende paarden, maar wij hebben gekozen voor nummer 148, omdat die het meeste front maakt en zich het beste in balans houdt. De nummer 6 heeft ook een zeer goede bewegingsvorm, heel veel ruimte in de benen met een zeer goede tact. Zou daarbij in het front iets rijker mogen zijn, ook in het lichaam iets meer opwaarts. En dan bij 304 heeft een goede houding, maar ook in zijn bewegingsvorm veel tact en veel ruimte. Maar moest daarin dus toch de mindere erkennen in de nummer 6 en de nummer 94. Daar was de verrichting iets minder constant van, vandaar deze plaatsing. Dank u wel.
Zeer terecht een applaus, dankjewel Johan Hamminga voor je duidelijke uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze rubriek. Ja, en dan loop ik toch ook even in de richting van de winnares. Ze was van tevoren wel een klein beetje gespannen, geloof ik. Maar ja, eind goed, al goed. En ja, Berber, was het zo? Was je een beetje nerveus voor deze finale? Ja, ik was heel zenuwachtig. Nou ja, maar dat is nu natuurlijk verdwenen. Je bent nu helemaal in de zevende hemel terechtgekomen, of niet? Ja, nu wel. Nou, het moet veel voldoening geven. Natuurlijk, als je dan zo'n finale ingaat en je gaat aan de leiding, dat zorgt voor extra druk. Maar ik denk dat je het fantastisch gedaan hebt. En nou, wij gaan allemaal zo dadelijk nog even afsluiten om te genieten van jouw prachtige overwinning in deze competitie. Nogmaals, van harte gefeliciteerd. Dank u wel. Goed, de prijzen zijn uitgereikt. En oh ja, natuurlijk, ik vergeet wat. Ja, dat komt natuurlijk, ja. Die lieftallige dames, Esther Reen en Laura Boens, die staan hier natuurlijk nog in spanning om hun moment ook af te wachten. Om te bepalen, en dat hebben ze natuurlijk inmiddels al gedaan, wie van deze combinaties de stijlprijs heeft gewonnen. Ik geef met alle genoegen het woord aan Esther Reen. Dankjewel Henk. Was je ons bijna vergeten? We hebben erg genoten van de combinaties. De een heeft ook heel veel aandacht besteed aan de kleding. De ander die rijdt weer heel netjes, zit heel netjes in de wagen. De stijlprijs gaat niet alleen om de kleding, het gaat ook om de manier van rijden. En eigenlijk waren Laura en ik er al heel snel uit. De stijlprijs is voor nummer 6. Gefeliciteerd. Ze mag even uittreden om die bijzondere stijlprijs in ontvangst te nemen. En ze straalt. Als er nou één is die enthousiast is over onze tuigpaardensport, dan is het natuurlijk de secretaresse van de vereniging, het Friese Tuigpaard. Ze wordt gefeliciteerd door de jury. Laura Poelens, die een prachtige ereprijs overhandigt namens Horses to Fly. Nou Maaike, ja, dan net niet de eindwinst in de competitie, maar dan wel de stijlprijs. Dat is een beetje een pleister op de wonden. Ja, zeker. Hartstikke leuk. Een waardering van dat het er wel goed eruit ziet en dat netjes gaat ik altijd. Gefeliciteerd. Bedankt. Ze mag even een ereronde alleen maken. En dan kan u haar belonen, zeker in dit geval waar het gaat over de wijze van rijden in combinatie met hoe zij alles voor elkaar heeft. Dan zou ik zeggen, een welgemeen applaus voor Maaike de Jong. En daar komt de eindwinnares. En van Zille, Peppegriet en van Soelpaken Volken wat prachtig goed aan. Berber van der Veer, die flikt het weer. Friesraas in topvorm. Het zwarte paard Sier, Jetske van den Horen, Jilkjen van de Wijthoeve en Geert van de Noesterhoeve. En dan komt ze nog één keer, Berber van der Veer. En dank voor uw enthousiasme, dames en heren. En ik geef met alle genoegen het woord bij deze weer terug aan onze onvolprezen spreekstalmeester Bert de Ruiter. Bedankt Henk Dijkstra. Henk Dijkstra, dames en heren, morgen ook weer de hele dag te horen op Omroep Friesland. Want die zijn er van het begin af bij tot het eind toe. Morgen op de slotdag van de Hengstenkeuring hier van het KFPS.
Nou, dat was niet van het Friese paard, gereden door de jongrijders. Zeer belangrijk, wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Jongrijders hebben erg hun best gedaan. Wendy van der Ween heeft de microfoon alweer overgenomen, want we zijn reuze nieuwsgierig. We weten welke paarden, dames en heren, uitgenodigd zijn voor de prijsuitreiking. We weten alleen nog niet in welke volgorde de jury ze heeft geplaatst. En dat gaat Wendy ons zo dadelijk allemaal bekendmaken. De ontknoping dus in de finale van de Frisian Talent Cup 2018-2019. Heel gezelschap komt binnen in de piste. De 6 beste paarden halen we erbij. En zo dadelijk krijgt u het resultaat. Het woord aan Wendy van der Ven. Zo, we zijn aangekomen bij de prijsuitreiking van de finale van de Frisian Talent Cup 2018-2019. De top 3 merries mogen alvast binnenkomen. Geef mij even de tijd om iedereen te bedanken die mee heeft geholpen aan de organisatie van de Frisian Talent Cup. Natuurlijk niet zonder sponsoren. Bij ons in het midden staat ook Demi van Nuys, dochter van Pieter en Yvette van de Demro Stables. Zij zijn vanaf het begin betrokken geweest als hoofdsponsor bij de Frisian Talent Cup. En natuurlijk ook Stal de Merske van Age en Marieke Okkema. Ook het KFPS heeft ons vanaf het begin ondersteund met deze competitie. Zo konden alle deelnemers zich aanmelden via de website van het KFPS. En mogen we natuurlijk gebruik maken van dit prachtige podium voor de finale van de Frisian Talent Cup. Ik denk dat een ieder hier heel graag met een paard wil rijden. Het geeft me tevens ook de mogelijkheid om aan te geven dat de huidige organisatie van de Frisian Talent Cup, bestaande uit mijzelf, Danielle van Vliet en Sabine Swaga, na deze editie niet verder zullen gaan met de organisatie. Wat dat voor gevolgen heeft voor de Frisian Talent Cup, dat gaan we in de aankomende maanden bespreken met de sponsoren en met het KFPS. Nou ja, en ik denk dat we nu zijn aangekomen bij de prijsuitreiking. Nogmaals ontzettend bedankt aan alle vrijwilligers die mee hebben geholpen. En natuurlijk de deelnemers, want ja, het is gewoon fantastisch om te kunnen stoppen na 4 jaar Frisian Talent Cup met een record aantal deelnemers. 175 aanmeldingen. Dus daar zijn we als organisatie super blij mee. En ik denk dat het ook wel de kracht toont van deze competitie. En het zal vast en zeker verder gaan. In wat voor vorm dan ook. Ik geef het woord aan jurylid Kim Jacobi. Kim Jacobi, Herman van Hal en Danielle Heiko hebben alle combinaties gezien in de selectiedagen met de halve finale. En vandaag natuurlijk met de finale. Zij hebben uit de aanmeldingen deze top 3 geselecteerd. En Kim gaat bekendmaken wie er op de 3e plaats, op de 2e plaats en wie er gehuldigd gaat worden met het kampioenslint, een wisselbokaal, een geldprijs en de eeuwige roem. Ook fokkers van de 3 paarden die hier nu in de baan lopen, graag gereed blijven, want we zullen jullie zo dadelijk gaan uitnodigen ook in de piste te verschijnen. Geef ik het woord aan Kim. Ja, Wendy bedankt. Zoals Wendy al heeft verteld, hebben we hier de 3 beste merries die we hebben uitgekozen. We hadden eigenlijk 1 uitschieter bij deze merries. De nummer 2 en 3 bepalen vonden we een lastige keuze. We hebben daar ook nog wel even overleg voor moeten hebben. Ik ga het verhaal niet te lang maken. Ik ga beginnen met de uitslag. En dan begin ik met nummer 3. Een merrie die heel goed door het lijf stapt. Heel veel ruimte daarin laat zien. Wat ons betreft ook de beste stap heeft laten zien van de hengsterhuide merries, dus van de Friese die we vanochtend hebben beoordeeld. Een draf waarin hij veel techniek laat zien en heel lichtvoetig is. In de galop had ze vandaag iets meer moeite mee. Vonden we haar iets loperig, zou ze iets meer gesloten mogen blijven. De overgangen waren heel erg mooi. Het aandraven was mooi actief. Wat vooral opviel bij deze combinatie is een hele mooie halshouding en een mooie verbinding. Een Amazone die haar paard heel netjes voorstelt. Nummer 3 is Ingeborg Klooster. Gefeliciteerd. Je mag opstaan.
stellen op de AC-lijn. Met het front naar de VIP-tribune. Gaan we door met nummer 2. Een paard die vandaag wat meer moeite had met de stap. Liet wel voldoende tact daarin zien, maar zou wat meer door het lijf mogen stappen. In de draf laat deze merrie een hele mooie voorbeentechniek zien. Schakelt ook makkelijk in het draven. De galop is de beste gang van deze merrie. Heel veel sprong, heel veel ruimte, mooi bergop. Laat erin heel veel kwaliteit zien. Door de spanning zou ze vandaag iets meer door het lijf mogen blijven bewegen. De verruimingen waren mooi. Het is een mooi paard en ook deze Amazone stelt haar paarden heel netjes voor met heel veel harmonie. En dat rijmt op Leonie. Gefeliciteerd Leonie Eving. Ja, en dan is natuurlijk al duidelijk dat Corina Corradi heeft gewonnen. Naar onze mening een hele complete merrie. In de stap heel zuiver, taktzuiver, ruim. Zou misschien dan nog wel iets meer door het lijf mogen zijn. Maar ja, het is natuurlijk ook niet zo'n entourage als hier. In de draf heel veel balans, veel techniek, kracht. Een paard met heel veel schakelvermogen ook in de draf. Veel go. De galop eveneens veel techniek, veel sprong, mooi bergop. Al met al een droompaard met heel veel talent waar we echt van hebben genoten. Ook in de selecties, misschien leuk om te vermelden, was deze merrie wel heel erg opvallend. En ze heeft die opgaande lijn heel goed laten zien en uiteindelijk daarmee een terechte winnaar en ook echt de uitschieter bij de merries vandaag. Gefeliciteerd. Fokkers en eigenaren, jullie mogen in de baan komen. Krijgen jullie natuurlijk alle prijzen uitgereikt. En dan gaan we daarna een ereronde maken. Dus nogmaals, Fokkers, eigenaren, kom bij uw parel staan. En dan gaan we zo dadelijk de ereronde doen. Ze wordt omgehangen, dames en heren, door Wendy van der Veen. Dus met haar team voor het laatste organisatie op zich nam van de Frisian Talent Cup. We hopen natuurlijk dat er een nieuw organisatieteam gaat worden, want deze competitie moet voortgezet worden. Prachtige huldiging daarvan. Jersey C. Dochter van Hessel 480. En een stermerrie van Beert 411. Gefokt bij JMW Cent in Netterden. Bezit van mevrouw Pen uit Heelweg. Fantastisch gereden door Corina Corradi. Hulde van de juryleden. Op een tweede plaats de stermerrie Xenia SB. Dochter van Beert 411. Een stermerrie van Jelke 367. Fokeigenaar HU Bosch in Ennetbeul. Gereden door Leonie Eving. En derde, Inske H. Dochter van Meeuwers 438. Moeder is een stermerrie van Ulke 338. Gefokt bij K. Heida in Broek. In bezit van Stephanie Dietrich uit Meinertshagen. En gereden door Ingeborg Klooster. De top 3 dames hier in deze finale van de Frisian Talent Cup. Hier op deze mooie vrijdagmorgen met de hengstekeuring van het KFPS. Terwijl de laatste handjes geschud worden, mogen de Fokkers eigenaren de baan weer even verlaten. Dan kunnen deze 3 dames een ereronde gaan maken. En willen we Corina vragen zo meteen terug te komen met haar mooie merrie.
De muziek kan aan. Jullie mogen beginnen met de ereronde. Een applaus voor deze 3 fantastische paarden. De combinaties van de rubriek hengsten en ruinen mogen ook binnenkomen. Uitgenodigd voor de presentatie en de prijsuitreiking van de Frisian Talent Cup finale 2018-2019. Pieter Hellinga met Yves Brown van het Blokland. Corina Conradi, ze moet nog even op een ander paard stappen, want ze heeft zojuist de ereronde gelopen met Wietse HSL. En tot slot Nadia den Hollander met de Ide van de Noesterhoeven. We wachten nog heel even op Corina. En dan gaat zo dadelijk bekend worden gemaakt door jurylid Herven van Hal welke combinatie geplaatst wordt op plaats nummer 3 op de tweede plaats en wie er gehuldigd wordt voor kampioen Frisian Talent Cup rubriek hengsten en ruinen 2018-2019. Ik zie haar aankomen. Graag de ruimte, de baan, entree vrijmaken. En ook Corina is in de piste. Ik geef het woord aan Herven van Hal. Ja, goedemorgen dames en heren. Ik heb voor u de uitslag van de hengsten en ruinen. Voor ons was het wel weer een verrassende rubriek, gezien de accommodatie hier en de invloed die dat toch heeft op de spanning en ontspanning bij sommige paarden. Ja, wat voor ons toch ook soms een verrassende uitslag gaf. Ik zal beginnen met het paard wat op de derde plek is geëindigd. Voor ons een heel stoer paard met heel veel voorkomen. Paard met in alle 3 de gangen veel kwaliteit. Het enige waar we een aanmerking op hebben is de aanleuning. Hij kan iets meer op lengte blijven in het totaalbeeld, kan de hals meer
uitschuiven en de hand meer volgen voor nog hogere punten. Op de derde plaats Gosse Pieter Hellinga. Dan op de tweede en de eerste plaats twee paarden die beide toch wel een aantal pluspunten hebben, waarmee ze elkaar niet heel veel eigenlijk in de weg zitten. Dus we hadden daar nog wel wat discussie over wie we uiteindelijk dan bovenaan zetten. Het paard wat op de tweede plaats is gekomen is een paard wat heel harmonieus voorgesteld werd. Echt een heel vriendelijke aanleuning, fijn beeld. Wij werden er wel heel blij van. Een heel compleet paard. Wij zouden willen dat hij in het schakelen nog iets actiever blijft vanuit het achterbeen. En in het lijf net iets meer harmonica zou hebben. Maar de vriendelijke aanleuning en het fijne presenteren wil ik wel graag benoemen. Op de tweede plaats Corina Conradi. Inderdaad, wat dus betekent dat bovenaan is geëindigd Nadia den Hollander. Een paard met heel veel kwaliteit. Oog nog ietsje groen, maar heeft zo'n fijn achterbeen van nature. Blijft makkelijk aansluiten, kan heel fijn schakelen. Het galopperen zouden we willen dat hij met name linksom iets meer gesloten blijft. Springt hij nog iets te veel omhoog. Maar we zien zeker heel veel toekomst en talent in dit paard. Van harte gefeliciteerd met deze overwinning. Heel veel succes verder. Prijs hier overhandigd, dames en heren, door de organisatiecommissie en de leden van de jury. Hoofdsponsoren Denbrough Stables en Stal de Merske hebben het weer mogelijk gemaakt deze Frisian Talent Cup te organiseren. Gewonnen door de nummer 16, Nadia den Hollander en Ide van de Noestenhoeve. Zoon van Hessel 480 uit een stersportmerrie van Jasper 366. Komt en in bezit van Pieter Okkema in Witmarsum. Meneer Okkema hier ook in het zonnetje gezet. Tweede, Wietse HSL. Met Corina Conradi. Wietse eveneens van de Engste Hessel 480. Komt de modelmerrie van Michiel 442. Komt bij de Dini Hardeman. Slammer 101. In bezit van Corina Conradi. Een derde plaats voor IJsbrand van het Bokland. Met Gosse Pieter Hellinga. Zoon van Gerben 479. Uit een stamboekmerrie van Pier 448. De fokkers Kees en Jet de Boer. Oosterblokker. En de eigenaar mevrouw van de Ark en P. Wijbenga in Oud-Woude. Nou, prachtig plaatje dames en heren. Midden van de piste. De kampioenschap om bij de nummer 16. Ide van de Noestenhoeve. Weer een fraai succes voor het team van Pieter Okkema uit Witmarsum. Een drukke dag voor Nadia den Hollander. Zo even was ze nog actief bij de jongwaarders in de aangespannen rubriek. Nu alweer hier in het zadel van winnende paard in deze finale Frisian Talent Cup.
Nou, deze 3 hengsten mogen nog een ereronde gaan doen. De muziek die kan aan. En we zien zo dadelijk natuurlijk de kampioen Merries ook nog even terug in de baan voor een kampioens-ereronde. Jullie mogen beginnen met de ereronde. Van harte gefeliciteerd met applaus. Van de Roeftehoeven met Nadia den Hollander. De kampioen van de Merries en de kampioen van de hengstenruiden mogen nog 1 keer in de baan voor de gecombineerde ereronde Frisian Talent Cup kampioenen. Blije gezichten bij de pakkers en eigenaren, dames en heren, van de toppers in de Frisian Talent Cup. De kampioenen komen nog een keer aan ons voorbij. Jersey C met Corina Conradi. Jersey van Hessel 480 afstammend. Ook de kampioen bij de hengsten heeft Hessel als vader. Ide van de Roeftehoeven met Nadia den Hollander. We hebben een laatste blik op de nummers 1 zo dadelijk. Maken we nog even een feestje van op deze vrijdagmorgen hier in het BTC Expo in Leeuwarden. Corina moest natuurlijk even snel weer overstappen van het ene paard op het andere paard. Wel een lekker muziekje van de firma Koopmans. Dan komen ze zo dadelijk nog 1 keer aan ons voorbij. Mooie reclame voor de hengsten Hessel 480, dames en heren. Hessel brengt zowel de kampioen bij de Merries als bij de hengsten ruiden. En hier komen ze nog een keer, de 2 kampioenen van de Frisian Talent Cup 2018-2019. Ide van de Roeftehoeven met Nadia den Hollander en Jersey C met Corina Conradi.
Twee fantastische paarden, dames en heren, deze finale. Bijzonder is te melden dat ze beide van dezelfde vader zijn. Hessel 480. Ook de invloed van de King of the Stallions is groot. Want bij Jersey Zee zien we de Jasperzoon Beert in de moederlijn. En bij Ide van den Oosthoeven zien we Jasper zelf in de moederlijn. Mooi plaatje met de kampioenen hier bijeen. Prachtig beeld toch? Goed. Oké, nu gaan we los met de ereronde zij aan zij. En een groot applaus denk ik voor deze twee fantastische paarden. Er mag een mooi muziekje onder en ik denk dat ze inmiddels ook wel een beetje gewend zijn aan uw applaus. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I can let you give it up, till you say my name like a jersey. Shit me out again, be my head coach, so you can look at me and never take me out, till you can taste the wind. Do it again and again, till you say my name, and by the way, I'm so glad. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. Prachtig om te zien, dames en heren. De twee kampioenen, Ide van den Oosthoeven en Jersey Zee. Maar met nog een beetje meer applaus, nog meer sfeer. Laten we eens horen, Ljouwert. En dames, nu nog even een mooi drafje gaan. De allerlaatste ronde, dames en heren. De finalisten, de Frisian Talent Cup 2018-2019. Ide van den Oosthoeven en Jersey Zee met Nadia de Hollander en Corina Conradi. Er is een prachtige presentatie van de nummers 1, dames en heren. Gaan we weer een aangespannen rubriek verrijden. De microfoon in handen van Henk Dijkstra. Henk, het is aan jou. We gaan weer naar de Horses toe bij KNPS Sportcompetitie Tuigen. Dankjewel. Bert de Ruiter, je hebt het vuurtje hier in de hal alweer heerlijk opgestookt. En ik hoop dat wij mee kunnen deinen op de golven van datzelfde enthousiasme. Zo dadelijk bij de tweede rubriek in het kader van de Sport Horses to Fly competitie. In dit geval een viertal finalisten in de categorie hengsten dan wel ruinen. Onervaren paarden, die dus eigenlijk iedere wedstrijdervaring missen. Ze zijn voor het eerst in de ring geweest in Exlo en daarna in Haskerhorne, Zuidbroek en vandaag dus hier. Ik mag u voorstellen aan, onder 148 aan de wagen, Jibbe PJ stamt af van de hengst Bartele 472 van de combinatie Wiebenga van der Ark in Oud-Woude en aan de leidsels Udo de Haan. Met 98, gerenommeerd hengstenhouder van Staldemersken in Siggerswoude. U herkent hem allemaal, hij rijdt met 98 aan de wagen. Thiago van de Demro Stables stamt af van de hengst Tjalla. Age Okkema. Dan met 2 aan de wagen. Een man met een grote reputatie dit seizoen. Winnaar van meerdere kampioenschappen. Het nummer 2 aan de wagen.
Vigo van der Wietse, een jongen Jasper 366 van W. Depping in Wedemark in Duitsland, met aan de leidsel zijn vaste trainer en rijder Sybren Minkema. En last but not least, eveneens een man met een grote reputatie waar het gaat over het rijden van dragpaarden. Met 2,71 aan de wagen, Parel, een jongen Goffert 369 van Nienke Schralen in Oude Haske, met aan de leidsels Henk Hammers. 4 finalisten hengsten Nabalruinen, Horses to Fly sportcompetitie. We maken ons op voor de ontknoping in deze categorie. Op dit moment aan de leiding met 20 punten. Tjibbe P.J. op positie nummer 2. Tjabbe van de Demro Stables met 19 punten. Vervolgens Vigo van der Wietse met 17 punten. En als laatste op dit ogenblik Parel van Nienke Schralen met 15 punten. En in deze finale hebben we een dubbele puntentelling, dus het klassement kan nog alle kanten op. Inspectie is zo goed als klaar door de heer Hamminga. En in dit geval de heren Van der Meulen en Vermunt staan klaar om deze groep jonge, onervaren hengsten, Nabalruinen, te gaan beoordelen. Zijn tot afrijden is gegeven van Harm van der Meulen. En gaat u er maar eens even lekker voor zitten. En maakt u maar weer eens even een beetje lawaai om die Friese paarden te laten walsen door de piste hier in Leeuwarden. En hoe harder u klapt, hoe beter als die paarden gaan lopen. En in tegenstelling tot paarden zijn er rijders natuurlijk meer dan ervaren. En die weten hoe je een finale moet rijden en eventueel ook moet winnen. We gaan van hand veranderen. Met aan het hoofd nog Udo de Haan en Tjibbe P.J. En nu komt het erop aan in deze beslissende fase van deze eerste ronde. En Udo de Haan en Sybren Minkema en Henk Hammers. En natuurlijk zeker ook Age Okkema. Die halen alles uit de kast. En doet u nog even mee. En de spanning is voelbaar en ook zichtbaar op de gezichten van de heren. En nu moet het gebeuren. Binnen mag komen 148, dan 2, vervolgens 98 en tenslotte 271. En dan zal er zeker in het geval van Udo de Haan, in dit geval denk ik, een zucht van verlichting gaan, want hij sluit deze competitie winnend af door de winst in deze rubriek. Het goud gaat naar Udo de Haan, het zilver naar Sybren Minkema, het brons naar Age Okkema en natuurlijk net naast die ereplak de 4e positie voor Henk Hammers met Parel van Nienke Schralen. En dan hebben we de puntentotalen natuurlijk. Udo de Haan die sluit deze competitie winnend af met 40 punten. Dan met de en ex-equo geëindigd op de 2e plaats. Tjabbe van de Demro Stables en Vigo van der Wietse met Sybren Minkema en Age Okkema en even een kleine correctie van mijn onvermoeide
Assistentie op administratief gebied Johanna Faber. Zij corrigeert de uitslag nog even, omdat Siebre dus in de finale hoger is gefinished dan Age Okkema, grijpt hij dus de tweede positie in het eindklassement. Het brons gaat dus naar Age Okkema en de plek 4 blijft Henk Hammers daar staan. Nou, Udo de Haan, je zit ook in de organisatie van de sportcompetitie vanuit de sportraad. Het moet toch wel een heerlijk gevoel zijn om deze plek waar we eigenlijk allemaal zo graag de finales willen laten rijden, op de hengstenkeuring geworden, dat vandaag op deze manier dan ook gestalte krijgt. En dat jij daarnaast dan ook nog het goud grijpt, dat moet wel veel voldoening geven, denk ik. Ja, dat geeft als sportman altijd voldoening. We hebben deze competitie nu 3 jaar en het is de eerste keer dat ik een rubriek ga winnen op de finale. Dus dat is voor mij eigenlijk weer een beetje nieuw en het is altijd leuk om te winnen. En zeker hier in Leeuwarden. Goed zo, dankjewel. Goed, dames en heren. Dat was de finale met een fantastische winnaar. Hij bevestigt eigenlijk ook zijn leidende positie steeds in het tussenklassement. En moedig hem nog een keer extra aan met een heerlijk stuk muziek. Firma Koopmans. Udo de Haan. Jibbe P.J. van de combinatie Wiebinga en Van der Ark. Virgo van de Wietse van Weendepping met Sieber Minkema. Age Okkema met Jabe van de Denbro-Stapels en Parel met Henk Hammers. En laat u de handen nog maar eens eventjes wapperen, dames en heren, op die fantastische bewegingen van deze toppers in de categorie jong en onervaren. Met een prachtige verrichting hier in de finale. Goed, dames en heren, dank voor uw aandacht en enthousiasme. Met alle genoegen schakelen we weer terug naar onze onvolprezen speaker Bert de Ruiter. En extra bedankt. Mooie ontknopping bij de onervaren hengsten en ruinen, dames en heren, in de Horsenstoevaart KNPS Sportcompetitie. Gewonnen, zo mooi gewonnen door Jibbe P.J. van Barthe de 472. De zeer ervaren rijder Udo de Haan. Louise Hompe, dames en heren, gaat ons meenemen in de volgende interactieve praktijkkliniek. Het gaat over het beoordelen van het Friese paard. Ze weet dat altijd op innemende manier te doen. Gaat ook het publiek weer betrekken bij deze kliniek. Is geschikt voor beginners, maar ook voor gevorderden. Gaan een paar paarden beoordelen. Er zijn ook tolken bij die het een en ander vertalen in het Duits, in het Engels en in het Spaans. Zodat ik het woord aan Louise Hompe, die morgen weer de voorzitter van de jury zal zijn, bij de jaarlijkse hengstenkeuring hier van het KFPS. Dames en heren, ik wacht heel even op de headset die ik nog om zou krijgen. Iedereen die graag in de ring wil meebeoordelen, wordt nu uitgenodigd om in de ring te komen. Zowel Nederlanders als Engelsen, als Duitsers, als Spanjaarden. Komt u vooral in de ring, wees niet bescheiden, want er zijn diverse juryleden die jullie gaan begeleiden. En in de ring is het echt heel anders dan dat je op de tribune zit. Dus komt u vooral naar binnen om dit eens een keer mee te maken. So all the English people also, you can come into the ring. There is an English interpreter to join you. También los españoles son invitados por entrar aquí. Und auch die deutschen Leute sind eingeladen. Ich warte noch auf meine Headset. Komt-ie? Goed. Nog even melden dat de deelnemers aan de Friese Talent Cup een protocollen kunnen afhalen bij het secretariaat. Ik zou het prettig vinden als we even een driehoek maken met de plantjes. Daar zou er ook even iemand bij helpen. Eens
even kijken. El clinic se va a realizar en español también, así que si hay alguien interesado, que se dirija a pista.